Nou, laat me zo zien. Hoppa! Willy. Oh, dat is van. Ja. Oh. Wat een aantal platte neus. Oh ja, ik denk, wat doet er maar die neus aan? Dit is dus gewoon echt een parkje. Ik kan weer met Ildo heen. Goeiemorgen, een naaie. Vlog. Had het vannacht heel bedreigd, Hildo? Ja. Het had de hele nacht plans. Het is oorlijk sompen. Maar bij ons in de camper en de vattent is alles gelukkig nog droog. Dus dat valt een slag daar. En je moet daar nog een paar lietse miezenbuikjes, maar geen grote plant bij. Dus het meeste is vannacht vallen, jongens, hè? Gelukkig. Het is nou wel iets awkward, dus we gaan even de truiken zo nemen. We zullen even wat troep in de container smeten. We zullen even broodjes heljen. En we zullen even kijken of we hier misschien nog een nachtje langer sliepen kunnen. Mocht het net kennen, dan rieden we terug. Maar mocht het wel kennen we zijn, dan hebben we krijg wat meer speling. Kijk, omdat alles nou weer draaiend is. Dus sassen wat. We zullen eens even zien. We gaan even naar de winkel en naar de receptie. Via het abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. Zullen we er een room 10 wezen? Oh, helemaal wel leeg. Ja. En door. De receptie. Nou, ik vind het wel grappig om te zien, want zaken die vindt het nou wel heel normaal om zijn helm op te gaan. Dus het is eigenlijk net eens een hele gek. Het is ook wel heel veilig natuurlijk. Ora. Yes. Kom op. Ik doe graag zien met zaken. Wat haal ze hier? Een soort Skatebaan. Een skatebaan, dan maak je met een fiets op, hè? Moet er even nog in chillen. Het is echt superleuk hier op het park. Hier is dus Magic Golf. Je elke zaakje is er hier. De oude watergal. Het is nou een watergolf, ja. Tjoh, joh, wat water, joh. En daarachter zit dus het skatepark. Daar gaat er. Het is nou mooi rustig, zaken. Van de week werd heel te smoordrok, al je jeugd. Maar het is nooit nog maas betierd, natuurlijk. Als je er in een stap. Oh, shit. Ja, we hebben heel veel van die stuntstepjes hier. Nou, daar gaat er. Wel lekker nou er alle ruimte had, ja. Yeah. Ja, nee, ik net zien. Die er een stunt? Nee, ik. Oh, doe. Ze hebben die. Nou, laat me zo zien. Hoppa! Willy. Nou, dat is wel grappig, want de eerste keer dat erop ziet, nou, toen vond het heel spannend. Maar hij doet nou planga's. Hoppadee. Goed zo, jongen. Oh jee, daar maar na. Nou, we zijn eigenlijk hier nog zien BMX-fietsen bij gaan maken. Maar ja, die hebben we natuurlijk correct voor dingen. Dat weer hier wel perfect best. Maar dit slaat het hek. Goed zo, jongen. Nee, nou ja. Ik kan er hier op mijn stap komen. Doe het echt snel. Hi, Hilda. Wow. Ga je weg? Woehoe. Je kijk maar een rondje om, hé. Pak mij maar een rondje met die om. Bij de Bennewijn. Ja, zullen we dat doen? We zullen even om broodjes. En we koen nog een nacht extra blowen, dus dat is wel lekker. Oh, ho, ho. Opstapje. Ja. Ja. De bel je hebben we ook. Wat was het haar? Lekker. Wat skip maar binnen. Nou ja, de band is jullie dit. Mij en niks, maar ze mij wel even zien. Dat kan wel even. Alleen nog even zien, hè? Wat lees je hem je lekker? Je komt er correct van bed, hoor. Oh. Ja, dan begint het trillen, denk ik. Wat er onder zit. Ja. Dus €4, dat geven we net maar, hè? Is er mijn vliegtuig door een tunnel? Wow. Oh, dat is goed gek. Ja, viel ik echt op 16 of dat net? Ja. Nou, dat is wel goed. Toen ben we in een camper. Ik zal even een pandjespul pakken. En
Wat geven we aan doen, jongens? We gaan net te zwemmen. We gaan naar huis. Nee, we gaan zwemmen. En daarna blijven we iets van 2 weken niet zwemmen. Ja. Nou, we zijn dus eerst Juwetrijden naar Stockholm. Maar nou, de vat is ook wat weer. We zijn en zaken we nog heel graag even. En Ilda wil nog zwemmen in het zwembad wat bij het park. Ja, toen had ze een zwembad bij het park. En toen had ze nog een zwembad dat heet Lost City. Daar was het extra van betalen. Daar ben we van de week met vakkenwesten. En we zijn wel nog even zwemmen in dat oorszwembad. Dus dat is en boeten en binnen. Nou ja, het rijdt nog wel wat. Maar ik zei, als die een keer wiet, dus maak het die rij net zo vol uit. Ik ga dus zwemkleren kleerzocht. We zullen even wat eten en dan gaan we aan even lekker zwemmen. Zin in. Ik was even net. Doe was die net? Was het een broodje? Zet Wat was er op die broodje? Dat siers of hagelslag of appelsjerp? Waar is de zin? Appelsjerp? Nee. Nee. Pasta? Pasta? Cheese. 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 Oké, pak ik. Top. Voor lekker als toe. Kaneelbroodje. Kaneelbroodje. Ja, niet wat. Lekker man. Ik ben lekker op schot. Yes. Allemachtig, wat een roepen. Hallo. Ja, wij zijn onderwijs naar het zwembad. En zoals ik zei, vorige week waren we naar Lost City. Let ik aan snikkeltje. Al je grote gleerbaan. Vorige week, hè? Jij er van de week? Nee, niet juster. Jij juster. Dat is wel scherp, hè, die man. En nu gaan we dus naar de zwembaden die gewoon bij het park zelf hier. Daar hebben we nog net west. Er is boetenwad en er is binnenwad. Dus we zullen even zien. Boetenwetter is sommige plakken woffenwarm, sommige plakken net. Dus... Gaat het goed? Ik zit hier altijd mezelf. Oh, oepsie. Ja, dat jetza. Oh, dat jetza. Oké, dat is goed. Ik denk al. Op naar het zwembad. Goed zo, Hilde staat de voet al omheen. Ga je nu door de waterplas? Nog een iets. Nou, en hier is de entree van zowel het zwembad van het park als het zwembad Lost City. Heel veel keer Lost City. Ja. Ik kan gewoon troren. Ja, mandje misschien later. Daar gaan we. Nou, hij is hier in een boetengame. Nou, goed om je net. We hebben vakantie nou. En dan daarachter has je een soort van ja, survivalbaantje is dat, hè? Is, Nee, het is ja. moeilijk. Moeilijk? Daar ga je elke zaakje strekken in de west. Hier is het voor wie te voort, toch? Nee. Oh, dat is van. Ja, maar mijn gezicht. Met het gezicht in het drek. Nee, Nee, yes. yes. Oh! Ik weet niet hoe ik voel zo uit. Oh, even kapstoot, my guess. Ja. Oh. Waarom had er nou zo'n platte neus? Oh ja, ik denk, wat is er maar die neus aan? Je hebt iemand wel. Is dat grappig? Zo laat het weer. Omheen. Nou, dan zien we daar de grutteglie van die hier bij Lost City, hè? Al die reden en green en daar hebben we van de week in West, dus maar vakken. Net het grietjes, hè? Geel. Oh jongens, het weer een hele lange nacht. En die reden wie een dubbele. Hij een wedstrijdje die met vakken, doe een heidje vakken. Waar hij won. Wie? Yep. Vakken moest zijn bril het beter houden, hè? Ja. Oh, ze heeft vleugelde bril van nog wel. En ik ben heel vaak meer van de gele West, dus die is heel leuk. Ja, Ik ben er net van alles. ben je er van West? Oh nee, wie bent van de reden West zeker? Ja. Ik ben mijn straai van de gele geweest. Ja, de gele wie wel leuk. Dat weet me goed net. We hebben geen kaartje van Lost City. We gaan dus gewoon naar het zwembad van het park Gustavsvik. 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 Ja, dat is het. Gustavs. Yo, let's go. Oh, dat is heet. Look volgens mij. Best look. Die stippen. Ja? Die heetste stip. Wat is het nou? Hij die van met je look op de heetste. Zaak zijn kameraadje. Oh, ja. Oh, heb je daar gehoord, hè? Dat ken ik, Jan. Dit is dus gewoon echt bij het park. Je kan gaan we met Ildo heen. Superleuk. Octopus. Daar maar aan jullie. En dan zit de boetennacht zwembad. En de binnen maar we nog. Het is een grote dekkersbaantjes loeken. Dus we kunnen echt nog binnen. We hebben daar de keuzes reuzen. Nou, wij zullen zo even omstroepen. En dan aan een doek nemen in het water. Oeh, lekker lekker.
even, wij gaan winnen. Hier is er. Octopus. En als het goed is, is het wetter warm. Zullen we eens even vieren? Oh, lekker. Lekker, lekker. Nou, dat was even een gliedje. Wem, goed maar die mij. Ja, gaat die maar. Klasse mij. Rustig zitten hier, hè. Oh, dat is zo mooi. Zitten, eerst zitten. Eerst zitten, ja. Wow. Zie je, hier is ik weer op trap, hé. Zullen we hier erbij? Ja, goed zo. Oei, goed zo. Ja, goed zo. Hallo. Zitten. Hoppa. Goed zo. Wacht, nog één keer een pekenwiel erop. Go, go, go! Heel mooi zie je van alles. Ik ga het niet doen! Skietvet, Niel, dan heb je er helemaal je lust van, man. Nou, dan gaan we naar binnen. Fris, hè? Wel lekker warm wetter, hè? We zijn weer ongekleed en gaan op naar de camper. En Saker, wat hast u nog gedaan? Ik ben eerst van het echt zien van de leger, toen kwam die weer. Met elkaar west is. Ja? En men wie goed naar Ilda, toen ben ik van de 3 meter aan. Echt, die is van de 3 meter, had ik gemist. En Ilda, hoe vond je het? Net mooi? Oh, vond je het zwemmen stom? Ja? Nou, net mooi. Vond de octopus ik het leuk? Welkom to that vlog. Nou jongens, wij zullen weer naar de camper. Oh, we krijgen drupjes. Paar plaats komen. Die kroep aangehouden, de camper in. Even een broodje hamburgers doen, een maatje, hè? Ja. En wat zei ze dan? Vond je nou een leuke vlog? Abonneer je. Er staat een blauwtje comment. Als je net chillen te downloaden van de tablet of stoffen. En dan eet je het van. Hey.